Ben je echt? Nee. Nee. Poep. Dit is een... Ik heb lolkankers. Wat wij zeggen? Nee, ik weet niet. Je wou mij uitschelden, eerlijk. Poepenklas. Goed. Oh dan, bro. Fuck, ben je gay of zo? Hij je kantenbek, jongen, met je dikke hoofd, broer. Lekker, en nu? Limonade, bro. Limonade. In een theekop. Ja. Het is gewoon thee. Het is gewoon thee. Bro, moet ik jou nu gaan bewijzen dat het Ja, thee dat is is? geen thee. Moet ik jou nu Dat is bewijzen dat het geen thee thee. is, bro? Ik drink gewoon thee, maar jij sowieso niet. Maar ik... Jij sowieso niet. Wat is er? Hou je in, hou je in, hou je in, hou je in. Ja. Ja, lekker Marlon. Wat maak je? Wat maak je? 14! Marlon?